E meta di esaki tan ku ambassadors dan zowel Saba, Casmari e mi persona nos lo vai dona e conhecimento aqui na outra instância nan ku quer ting e conhecimento di e cuido paliativo para persona nan ku demência e saita e meta pa full e no queda na no solamente pero breita uit pa turhende ku ting meser DJ. Pensei, nós sabira ambassadors ku nos ting e básico e cada passatempo nos está word getrain pouco mais e me tem que bisa ku e projeto tá sina exitoso ku nanta agora aqui na Aruba nanta bayando Mayan Corso e Bonaire dus está community nos está serando entre isla nan die ambassadors nan ku nos está por ajuda outro paco esaki. Ja, we zijn eigenlijk 7 jaar geleden begonnen in Nederland met een project op te zetten samen met verpleegkundigen, verzorgenden en helpenden. Gebouwd aan een hele mooie werkwijze waarbij we mensen met palliatieve zorg, mensen met dementie kunnen helpen. En 3 jaar geleden was ik in Curaçao. Daar heb ik ook Rosa en Rudy ontmoet. En toen hebben we eigenlijk bedacht van ja, het zou ook heel mooi zijn om dit project op de eilanden te doen. Daar hebben we geld voor gekregen, dus nu zijn we zover dat we Aruba, Curaçao en Bonaire allemaal meenemen in deze trainingen en eigenlijk klaarmaken om aan de palliatieve zorg bij dementie te werken. Ja, we zijn hier om eigenlijk ambassadeurs op te leiden en trainers. Rosa is een trainer. En de ambassadeurs zijn eigenlijk in staat om de materialen die we ontwikkeld hebben over te brengen op de afdelingen en de teams waarmee ze werken. Om dan zoveel mogelijk mensen mee te nemen in het werken met deze werkwijze. En Rosa is trainer en zij kan weer andere ambassadeurs trainen. Dus als wij straks hier weggaan, hebben we 4 trainers die ook wel andere mensen kunnen trainen. Dus als wij weggaan, kan het eigenlijk hier uitgerold worden.